10e editie Tienermuk. In gesprek met de burgemeester. Het is vandaag 30 januari, dit is het Peel en Maas Journaal. Donderdagavond was de jaarlijkse en 10e editie Tienermuk te zien in de Schouwburg. Er is tijdens de voorbereidingen hard gewerkt om alles voor elkaar te krijgen. Tieners uit Rooi! Welkom allemaal, tieners uit Olderen! De Heij! Vredepil! Holstrum! Smakt Holtwees! Huenne! Merselen! Litterswijk! En natuurlijk Venrooy! Jongens en meisjes van verschillende leeftijden, nerveus en minder nerveus, deden mee. En wat gaan jullie vanavond doen? Wij gaan dansen met Bruce Dance Factory. En wat is het voor dans? Hip-hop, street dance, allemaal een beetje door elkaar. En dat doen jullie dus ook met meiden. En jongens, hoeveel zijn jullie in totaal? Ja, dat weet ik niet zo, maar wel met veel. Ja, veel. We zijn wel met veel mensen. Hoe lang dans jij al? Ik dans denk ik al 5 jaar of zo. Hoe oud ben je nu? 13. En hoe vind je het om vanavond hier bij Tienermuk op te treden? Ja, superleuk. Ja. Ben jij een beetje zenuwachtig? Dit is mijn tweede keer en de eerste keer vond ik het super spannend, maar nu is het wel al een beetje gezakt. Zitten er veel vrienden in de zaal? Ja, heel veel. De helft van de klas zit in de zaal dus. En jij bent dan een jongen en je danst met meiden. Is dat wel een beetje gezellig? Ja. Dus ze zijn vooral heel druk. Vooral de persoon naast me hier. Zijn vooral de meiden druk? Ja. De jongens zijn rustiger? Ja, zeker. Nee, totaal niet. Net zo druk? Ja. En misschien nog wat. Forget the mother buses, cause I'm down for my homies. Forget the mother buses, cause I'm down for my homies. Forget the mother buses, I ride for my homies. I die for my homies. Homie, I hit 'em up. Het programma was divers, want naast de vele gevarieerde optredens waren de TVK-finalisten de vierders te zien. Tevreden wordt er teruggekeken op deze vrolijke avond, die nadat het afgelopen was in de zaal, voor publiek en artiesten in de foyer nog lang niet voorbij was. Jullie hebben net opgetreden. Hoe ging het? Ik vond het wel goed. Jij vond het wel goed. En jij? Ja, vond ik ook. Wat hebben jullie dan eigenlijk precies gedaan? Een dans, maar wat voor dans was het? Van alles eigenlijk door elkaar. Niet echt één aparte dans. En van wie is die choreografie? Die hebben we bij dansschool dansen bij Paul Jansen geleerd. Hoe lang dansen jullie al? Vanaf onze derde of zo. Zoiets, denk ik. Ja. Dus jullie kennen elkaar ook al super lang. Ja, eigenlijk wel. Hoe lang hebben jullie hierop moeten oefenen? Ongeveer 5 weken, denk ik. Ja, en dan plus de danslessen zelf. En hoe vond je het om met Tienermuk vanavond mee te doen? Heel leuk, ja. Want, hebben jullie al eens vaker meegedaan of niet? Nee, maar we hebben wel afgelopen vrijdag en zaterdagavond op de Bonte Avond in Oerlo opgetreden. En wat gaan jullie nu doen om het te vieren dat het klaar is? We gaan dadelijk naar de mama's toe, boven kijken, naar de rest van Circusmuk, Tienermuk. En dan de finale en dan de afterparty. De SRV-mannen brachten als afsluitingsact hun nieuwe single Dat klapt erop voor de eerste keer ten gehore, waarbij de jeugd volledig losging. Dat klapt erop!
Volgend jaar is een speciaal jaar voor Tienermuk. Zij vieren dan het eenmaal 11 jaar bestaan. Deze maand is, net als vorig jaar, Pela Maas in gesprek gegaan met burgemeester Hans Gielissen. Inmiddels een gewoonte. Iedere maand kom ik hier langs met een aantal vragen aan u. En ik wil eigenlijk beginnen met iets wat er binnenkort aan zit te komen. En ik zeg carnaval. Ja, hoe kijkt u uit naar het aankomend carnaval als opperpielhaas? Dat is ieder jaar weer een hele bijzondere belevenis. En ieder jaar ziet er ook anders uit. Dus voor mij als opperpielhaas is dat een hele mooie invulling van het niet-burgemeester zijn gedurende 3 dagen. Dus dat vind ik heel leuk. En u durft wel uw ketting over te dragen aan deze prins? Ja, absoluut. Eigenlijk aan 14 prinsen. Hè? Dus we hebben 14 prinsdommen in onze gemeente. En daar laat ik graag het gezag aan over gedurende 3 dagen. En iets anders over samenwerking met andere gemeenten. Er zijn steeds meer berichten over dat de Venray meer gaat is natuurlijk al langer, maar meer gaat samenwerken met andere gemeenten. Samenwerking opzoeken met Venlo bijvoorbeeld laatst nog. Betekent dat dan ook dat wij kunnen verwachten dat er over een tijd weer een herindeling aan zit te komen? Nee, dat betekent niet dat je kunt verwachten dat we gaan herindelen. Integendeel, als je goed samenwerkt, dan is een herindeling eigenlijk steeds minder voor de hand liggend. Want dan kun je samen toch zorgen dat je voldoende omvang hebt om grotere taken op te pakken. Zonder dat je tot grotere gemeentes hoeft te komen. Dus samenwerken is denk ik een heel goed middel om op een goede manier die dingen te doen die je in je eentje wat minder goed kunt doen. Maar kunnen wij het blijven rooien met 40.000 inwoners? Want er is natuurlijk ook ter sprake gekomen dat er gemeenten moeten komen van minstens 100.000 inwoners. Ja, dat heeft minister Plasterk een paar jaar geleden wel eens gezegd. Maar daar is hij ook wel wat van teruggekomen. En hij heeft de gemeentes eigenlijk uitgedaagd van herindelen, dat is allemaal niet zo voor de hand liggend. Zoek het in samenwerking. En dat zijn we nu ook aan het doen. En hoe gaat dat? Ik ben er heel tevreden over. Het is natuurlijk altijd een zoekproces. Hè? Als je dus een partner hebt met wie je samenwerkt, dan is het heel verstandig om even ook er goed voor te gaan zitten. Waar kunnen we elkaar helpen? En er zijn ook terreinen waar je elkaar niet zo goed kunt helpen. En dan is het ook helemaal niet verkeerd om op dat punt weer met een ander samen te werken. Dus ik denk dat het heel goed is dat we op dat punt als Venray ook op verschillende manieren met verschillende gemeentes omgaan. Met wie werkt u het liefste samen qua gemeente? Nou, met het liefste. Ik werk met iedereen graag samen. En het is voor de hand liggend dat je dat ook zoekt binnen je eigen regio. Dus we hebben op dit moment met Venlo onder andere een aantal voornemens om dingen te verkennen. Maar ook met de gemeente Gennep zijn we hele praktische dingen aan het verkennen. En ook de gemeente Horst aan de Maas, een buurgemeente. En dat ligt ook erg voor de hand, hè, dat je het dichtbij zoekt. En kan het dan bijvoorbeeld zijn dat je van Horst dan weer leert, nou we kunnen beter bijvoorbeeld de parkeertarief omlaag doen of helemaal schrappen? Dat is een heel leuk voorbeeld. Je kunt heel veel van elkaar leren. Misschien dat Horst van ons zou kunnen leren dat je parkeertarieven moet gaan invoeren, maar dat is ook maar speculeren en dat zeg ik met een knipoog. We kunnen ook heel veel van elkaar leren, dus het is heel goed dat je dat onderwerp erbij haalt. We leven niet op een eiland, we proberen dingen zo goed mogelijk te doen, maar heel soms, nou niet soms, dat komt vaak voor, als je om je heen kijkt zie je dat andere gemeentes dingen doen waar je zelf nog niet zo gauw aan gedacht hebt. En andersom is dat ongetwijfeld ook het geval. Ik hoop dat andere gemeenten die met ons samenwerken ook dingen van ons kunnen leren. En als je dat kunt bereiken, ja, dan denk ik dat je precies de doelstelling van samenwerking te pakken hebt. Oké, duidelijk. Het laatste onderwerp dat ik met u wil bespreken is een iets moeilijker onderwerp, zwaarder onderwerp, terroristische dreigingen. Na de aanslag in Parijs zijn ook gesprekken geweest met de Marokkaanse en Turkse moskee hier. Hebben zij eigenlijk last van wat er gebeurd is daar? Merken ze daar hier iets van? Nou, ze hebben er in ieder geval in zoverre last van dat zij dit natuurlijk ook heel verdrietig vinden wat er is gebeurd. En dat zij ook het gevoel hebben dat hun eigen geloof op een strijdtoneel terechtkomt waar zij ook vinden dat het niet thuis hoort. Dus in die zin hebben ze er last van in hun gedachtes en in hun gevoelens. Gelukkig heb ik tot op heden nog weinig gehoord dat men er ook rechtstreeks last van heeft in de zin van dat ze op een andere manier worden behandeld. Hier en daar heb ik er wel wat signalen van. Het is altijd moeilijk om dat meteen te relateren aan wat nu allemaal is gebeurd. Maar we houden dat heel goed in de gaten en we zijn ook, vind ik, en dat is wel een pluim
in de richting van beide geloofsgemeenschappen, de Turkse en de Marokkaanse geloofsgemeenschappen, dat zij deze zaak ook heel positief en nuchter aanpakken en het ook zien als een uitdaging om de wederzijdse verstandhouding, om daar goed aan te werken. Hè. Wederzijdse verstandhouding betekent dat je er met z'n tweeën aan moet werken. En dat doen we nu ook. Dus hoe triest en afschuwelijk het ook allemaal is geweest, wat we in Parijs hebben gezien. Ik bespeur dat we die afschuwelijke gebeurtenis wel aangrijpen om met elkaar heel goed in dialoog te blijven en elkaar goed te blijven begrijpen. En u zei net, ja, ik heb wel signalen binnengekregen van dat ze er toch enigszins last van hebben gehad of dat er iets is gebeurd. Wat zijn dat dan voor signalen? Nou, dat zijn geen afschuwelijke signalen in de zin dat er vreselijke incidenten zijn geweest. Maar je vangt dan op dat men het gevoel heeft, en dat zijn allemaal maar inschattingen en subjectieve belevingen vaak, dat men wat anders wordt behandeld op de straat of in de winkel. En zoals ik net al zei, het is heel moeilijk om dat meteen te plakken aan wat er in Parijs is gebeurd. Maar zoals ik net ook al zei, we moeten daar heel oplettend zijn met elkaar. Niet onnodig in paniek raken, maar wel nuchter de zaak onder ogen zien. En als we goed met elkaar in gesprek blijven, en dat zijn we op dit moment, dan ben ik ervan overtuigd dat we hier heel goed doorheen gaan komen. Ja. En eerder heb ik hier ook gezeten en heb ik toen gevraagd of er een jongere uit Venray naar Syrië was vertrokken. Ja. Er waren signalen van radicaliserende jongeren hier in Venray. Hoe staat dat nu? Nou, het beeld dat ik nu heb is niet anders dan dat ik in het vorige gesprek had. Daarmee kan ik niet garanderen dat er achter de voordeuren niet allerlei dingen zich voltrekken. Dat beeld is er op dit moment zeker niet. Dus we moeten ook op dit punt de kalmte bewaren. Maar ook hier zijn we in goed overleg en contact met de geloofsgemeenschappen om daar waar zich mogelijk symptomen kunnen voordoen ook meteen erbij te kunnen zijn. Maar nogmaals, op dit moment heb ik daar nog geen serieuze aanwijzingen voor. Okay. Want er was eerder contact geweest met de Marokkaanse autoriteiten over een jongere. Dat is op dit moment niet het geval? Op dit moment is dat niet aan de orde, nee. Okay, duidelijk. Dan wil ik u heel erg bedanken voor uw antwoorden. Graag gedaan. En ik zie u volgende keer weer. Dan is het alweer februari. Ja, dan is de carnaval weer voorbij. Dan is het alweer helemaal voorbij, ja. Okay. Fijne carnaval. Ja, u ook. Dank u. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Maandag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vanavond is er veel bewolking en blijft het iets boven het vriespunt. Er kunnen geleidelijk sneeuwbuien of langere perioden met sneeuw ontstaan, waardoor het wit en glad kan worden. De komende nacht kan er wat sneeuw vallen. Daarna klaart het op en kan het licht gaan vriezen met een temperatuur tot -2 graden, waarbij het glad kan worden. Zaterdag overdag zijn er zonnige perioden met stapelwolken en wordt het ongeveer 4 graden. In de loop van de middag en avond volgen er bewolking, winterse buien of wat sneeuw met kans op gladheid. Zondag is het bewolkt en wordt het met een koude wind ongeveer 3 graden. Een heel fijn weekend gewenst en graag tot maandag.